In Noord-Limburg werd flink gevochten tijdens de Tweede Wereldoorlog. Daardoor bleven er veel explosieven in de omgeving achter, onder meer op landgoed De Hamert. Het opruimen daarvan gebeurde in het verleden niet altijd handig. Reden dat het Limburgs landschap nog tot voor kort het gebied veilig heeft moeten maken. Tom, De Hamert is van nature een beetje heuvelachtig, hè? Hier en daar, maar dit zijn geen natuurlijke gaten. Nee, zeker niet. Nee, dit zijn springputten. En dan springen als een explosieven laten springen. En hier hebben ze in ieder geval in deze hoek hebben ze na de oorlog, men was klaar met de oorlog en alle boeren kwamen met karren deze kant op om alle spullen die zij op het land hadden gevonden hier te verzamelen. Nou, toen heeft het prille nieuwe Nederlandse leger heeft geprobeerd om dit op te blazen en dat is fout gegaan. Grote kuil gegraven, explosief onderin, al het oorlogstuig erbovenop. Nou, explosief onderin af laten gaan en het was één fontein van explosieven. Vanaf hier in de straal van 500 meter was alles vervuild met explosieven. Nou, en op een gegeven moment, je moet het een keer schoon hebben. Het is een natuurgebied, we willen hier ook gewoon kunnen beheren, we moeten hier werken. En dan moet het gewoon veilig kunnen. Natuurlijk ook alle recreatie moet gewoon veilig zijn. Dus we hebben hier alles laten saneren. Dus overal zijn mensen met grondradars en met de metaaldetectors langs gegaan. Om alles te verzamelen en eigenlijk weer terug te brengen hier naartoe. Om het daarna door de EOD te laten springen, zodat het definitief weg is. En dit zijn enkele voorwerpen die gevonden zijn, toch Tom? Ja, nou zeker. En ook bijzondere voorwerpen die vooral ook veel verhaal hebben. Want het bijzondere hiervan is, dit is dus een gasmasker. Want hier zit het kijkglaasje doorheen. En dit is een patronentasje. Alleen dit is van leer. Dus dit heeft ook 75 jaar onder de grond gezeten. En het laat ook zien dat mensen ook echt klaar waren. Van, je hoeft dit niet op te blazen en toch wilden mensen het in de springput hebben om er maar vanaf te zijn. Dit is een onderdeel van een ontsteker. Dus hier heeft echt nog een granaat onder gezeten. Alleen deze is van messing. En messing is geld waard. En wat je dus ook ziet is dat die mensen hier met streepjes zie je dat ze dus met een tang hebben geprobeerd om hem los te krijgen. Nou, dat is niet gelukt, want deze is pas losgekomen toen de granaat zelf afging. Hoeveel granaten zijn er in totaal gevonden eigenlijk hier? Richting de 10.000. En dat veel, is, dat is ontzettend veel. En ook dan weer in alle soorten en maten van de handgranaat tot aan granaten voor antitankanonnen tot aan howitzers. Die dus op echt een lange afstand, mortiergranaten, vliegtuigbommen zelfs. Ja, echt gewoon eigenlijk het volledige arsenaal wat de geallieerden en de Duitsers hadden bij elkaar. Ja, hoe vaak is er geknald hier? Nou, waarschijnlijk rond de 20 keer en dan iedere keer een ton. Omdat ook de mensen die de explosieve opruiming doen, die mogen maar zoveel bewaren. Daarna komt de EOD weer, die blaast weer een deel en zij kunnen verder met opzoeken. Vorig jaar hebben we de laatste explosieven laten springen. En daarom is het project nu dus ook afgerond. Is nu alles gevonden dan, Tom? Vrijwel alles is gevonden. Je kunt het nooit 100% hebben, maar het gebied is wel veilig. Sowieso de wegen en paden waren voor dit project ook al veilig, maar nu zijn ook de heidetreinen en de bossen die zijn veilig, zodat wij het ook kunnen beheren. En die kuilen worden helemaal dichtgegooid dan, Tom? Of? Niet alles. Het zal altijd een beetje hobbelig blijven. Alleen voor een deel gaan we wel dit soort stronken plaatsen in de kuilen. En het idee is daarachter dat hier daarna zand overheen wordt gelegd. Alleen in al die holtes hieronder, daar komt heel slecht zand in. Alleen dat zorgt wel dat de holtes blijven waar bijvoorbeeld de gladde slang kan overwinteren. Ja, de gladde slang, een speciaal diertje? Ja, absoluut. Die komt voor in dit soort heidetreinen. Alleen is wel erg schuw en zeldzaam. Dus we willen hier graag wat habitat creëren, zodat die een succesvolle soort hier is en blijft. Ja. Kunnen we hiermee dan het oorlogsverleden laten rusten? Ja, dat denk ik wel. We moeten het natuurlijk niet vergeten. En we moeten ook zeker ook in het landschap laten zien de sporen die nog over zijn. We hebben hier op de Hamert nog verschillende loopgravencomplexen. We hebben hier natuurlijk nog het monument voor de gevallenen. En dat moeten we altijd blijven herinneren.